Wel, hallo, vandaag hebben we wonder wat bijzonders. We hebben hier vandaag, hier hebben we gekerkte nullen, waar we die bruinbroden. En hier hebben we even gebleven rührwurst. En nu waar we deze nullen eerst bruinbroden. En daar waar we door schmont van even juiten en dan hebben we unkas. Dat is vandaag niet wonder wat, maar ik laat er wat schijn smaken. Alles een beetje een overblijfsel. Oh, nu kijk je maar. Nu hebben we hier, dat zegt hij, Abe's coarse pepper. Abe's in grove peper. Waar we hier een klein beetje peper even zoveel als je aan het leggen. En dan waar we dan een klein beetje gesnickpulver even. Zoveel als je aan het leggen. En dan wat we hier nog gaan is dat paprika. Vielleicht kan je dat zijn, paprika. Dat is ook een soort peperschotenpulver. Zo. En nu wil ik je dat nog wijzen. Nu vangt het aan zo smakbruin te worden. Kijk hem al. Oeh ja. Ho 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 ho. Die wil er nur ruis gaan. En daar willen we dat chtrouklaunt schmontvaten even. En onze even gebleven rührwurst. En daar willen we ook eten. We worden helemaal een beetje amareren. Nu kijk hem al. Oh, dat vangt dan zo smaak. Bruin te lopen, dat dan. En dan, wat we dan worden doen is, hier een beetje zout, even zoveel als hier aan blijven. Zo. Wer dat mes krijgt zum schmontvat even. Zo, nu kijk maar, nu hebben we het kieltje hier. Zo, zeer fijn ruis. Zo leg ik dat. Wat je bij jeers wat in de e-shop gaan, alles uit even gebleven is. Alles tooperieren en toopbroden. Zo. Kijk hem al af. En dan doen we de even gebleven rührwurst hier nog maken. Hier vielleicht nog een beetje klap. Na die hebben we dat daar. Kijk hem al. Dat wordt zo goed kan een chtrouklaunt gjeräjhade naam. Zo, kijk hem al. En weet je wat er nog veelt? Die worden er nog een klein beetje thuis even. Oké, nu kijk je mal. En dan doen we hier nog een beetje zo mozzarella, zo'n witte thuis even. Wat leuk je daarvan? Nu wordt het hier een klein beetje hier. Dit is alles uit even blijft zo. De nullen hebben we gekerkt en dan doen we de eerst bruin rijstbrood hier bij op deze kleine disco. Check hem op. De keizer wordt zo fijn versmelten. Oh, kan niet uitsmaken. Wil je weten wat het is zit van die schievers eruit is. Ik leid dat eens eruit. Nu kijk hem op. Ai, ai, ai. Alles uit een topje hier. Dat. Wat er schijn smaakt. Dat is alles. En weet je wat er nog veel net? We hebben hier wat ze naam gebroden seppelen, French fried onions. Die kan je hier aan Canada kijken. Dat zijn ruis gebroden seppelen. Dat doe ik nog een beetje even. Dat heeft loos en zeer schijnende smaak. Zo, wow, dat hier een beetje dergerieren. Nu kijk hem al. Oeh, boy, nu kan het halve daar fighten met dit alles. Zoek je proef nog eens wat op te mixen. Proef dat mal. Dat smaakt zeer schijn alles uit in de e-shop. Let's toperieren en mal wat merken. Zo, ik dacht ik wist je er bloß nog eenmaal wijzen. De keizer vangt aan zo smaak bruin te broden. En nu willen we erst hebben en daar willen we ook gaan zien. Zo, we zitten nu hebben we onze schiever uit. En we worden hier nog een klein beetje zo'n sippeljuk even weer af. Zo, klik ze staat. En daar willen we eten. Nou ja dan. Dit is gewoon een beetje een zeer einfache maaltijd. Dus ik zei, ik had deze week zeer druk. We dan beim, wat we in doel gebruiken, al aan het huis slapen.
Nu willen we het alle verzeelen en spulen en neembrengen voor de winter. Er wordt gezegd dat dat wordt een zeer koude winter geven. En die zijn gewoonlijk 50% reich en 50% onreich. So, we worden eruit zijn. We worden deel halt eruit zijn. Want dan koud wordt, dan hebben we 4 halt te herten. En wat dan niet koud wordt, dan houden we het even voor next jaar. En nog een ding, ik wil zeggen, waar we dankbaar zijn voor wat God ons met gezegend heeft. God geeft ons immer wat ons fehlt. Zij ervaren geeft hij ons niet wat we willen, maar hij geeft ons wat ons fehlt. En zijn tijd is anders als onze, so we moeten geduld hebben. En immer gaan. Ik heb van hier niet wat wonderbaar gekeken. Zij druk gehad, met jas gehad hier en daar en heb ook schijn gegaan. So, ik weet niet of ik nächste week weer een video maken. Maar vielleicht om 2 weken, dat wordt vielleicht verder. Maar bij Emma gaan, nu gaan we eten. Woehoe, dat is like kieltje. Wat dit is alles uit overblijfsel. Ik kijk me een beetje nudelen. En dan als ik dat schon gekeken, dan ik de bruinbroden. Rijstbrood, en dan ik de strukkelen schmoon van even. En dan nog her een beetje worst bij even, gebleven de worst. En dan nog her waren nog een beetje stilte bij dat. Woe! Ha! Woehoe! Haha! Kom aan. We hebben hier frisse bakkeljanen, frisse gurken van ons ranchito hier. Früher van der hier. En zij schijnen tijd. Kom aan. Nu willen we dit maar smaken. Dat is wat ik zei, wat zij einfach het. Zij verder einfacher schmeckt het schönste. So, das nächste Mal werde ich am E-Shop checken. Du hast ein bisschen von dort, ein bisschen von dort, ein bisschen von dort. Ich habe Nudeln, ich habe Eetschakken und die wat dan alle taub en riertuig. Schmond van Ewa oder whatever. Schmeckt sehr schön. Mir haf, ich kann mich für den Tag über gefreut. So, Dankeschön. Hier von Struckland, Manitoba, mag Gott den sehen. Dus je zijn kan, hier hebben we al een deel halt top geslaapt. Waar morgen een dag hebben. En dan nächste week, daar willen we het alle opzetten. En dat alle spulen. En dat zijn we uit voor winter. Ja, dat zijn een paar grote bomen wat we weer doorgebreiden. Die tractor die moet er nog staan om in huis slapen, maar bij Emma gaan. Nu hebben we hier, morgen een dag hebben. En dan zijn we uit. Nu kijk mal. Nu hebben we deze klein Rücker barbecue opgestart. Ik wil mal wijzen wat doorbaan is van ja, dat is mal wat zij veranderd. Hier hebben we 10 paar Schweinsknechels, pork hocks. Die willen we nu rekenen, rijdt met ter winter. En die brengen we aan om zop kijken. Zomerbars, ja, maar zo, maar wat immer door dan brukt gjeräjhade kjnechels, Schweinsfleisch. Ik weet niet wiezen wat dat zit, want die schrijft zijn. Nu worden rekenen, maar zijn wel aan wat dier, wat die wordt smak, bruin en gjeräjhade zijn. Ik weet niet dat wiezen. Als van der buiten rein is, kan van der niet veel wat doen. Buiten, zo dan doen we bijna. Ik had het hier bijna, dus je zeggen kan. Dat rekent je daar om dat nog, maar dat is hier aan de kant doen. Dat is nog een beetje een muffler van een grote truck. En hier is hier aan mijn ruurkoemer. Hebben we ook al wat halt opgestoepseld. En hier is hier aan de grootpapa. Dit is grote ruurker. Die naast dat hebben we meest krijgen de ganze kou naar vieren, nederleden. En dan Schwien en rekenen daar. Maar die hebben we een stukje niet gebruikt, maar die gebruiken we moet om Schwienschenkjes en zo's wat rekenen. Die staat er nu bloos stil en verheft zich. Maar dan gaan. Nu willen we dit hier naar go brengen. En dan zijn we dat uit. Daar, kijk hem al. 224 grud Fahrenheit. Dat is hoe daarom waar we die houden. Onze Schweinsknechels of pork hocks rekenen.
Smoking pork hocks, 225 degrees Fahrenheit. Sehr schön. Kijk mal, die haben hier nu 3 Stunden gerekend en gebakt zwischen 200 und 250 Grad Fahrenheit. Wir waren noch 1 Stunde. Und dann sind die reut. Dann wollen wir die am Freezer nehmen, wollen wir die anfrieren und dann haben wir die zur Winter reut. Das ist aber so schmack. Kijk mal, was die aber von der Schmacke Klee haben. Wow. Da, nu haben die bet über 4 Stunden gerekend. Kijk mal, hoe schmeckt das jetzt? En we gaan nu worden die loten afkijlen, dan worden we die am vriezer nemen, die afvrieren, dan hebben we die uit ter winter. Sehr schön. Meest 5 Stunden gerekend hebben we die. Rekt aber sehr schön. Dort wird schöne Suppe geben, nu lotet kalt worden, 40 Grad de winter, en da war wie schöne heute Suppe haben. Mag Gott in alle Sehnen en sei uns Lothar. Hier von Strucklaunt, Manitoba.